is er eentje voor mijn halfbroeders. Zelfde vader, maar een ander moeder. Uw eigen moeder met een ander vader. Huishoudelijke taken, het tweegezinsgevoel aan tafel. Mama, de scheiding kwam veel te hard aan bij papa. Ik was 18 jaar en ik kon mij niet echt aanpassen. Leefde tussen hier en daar, maar ik zeg hier en nu, ik zie jullie beiden graag. Soms zit ik nog met vraagtekens, vind het erg dat ze niet meer met elkaar spreken. Vader in een coma, moeder mist mijn oma. En ik moest gaan voor een hoger diploma. Verwachtingspatronen nakomen. Maar ik was zo klein gespaasd, er kwam niks van in naast. Verhuisden naar Zuid, moest er even tussenuit. Daarom leg ik het u uit. Elk huis een kruiswoord raadsel. We kunnen het. Iedereen zijn plaats aan tafel. Maar ik kom wel later, ik kom wel later. Elk huis een kruiswoord raadsel. We kunnen het. Iedereen zijn plaats aan tafel, maar ik kom wel later, ik kom wel later. Nu kom ik langs 1 keer in de week, zit me neer en ik eet en we praten. Maar ik zeg niet alles, zo ben ik altijd geweest. Maar jij weet en ik schaam me. Hey mama, je denkt aan me, zie me weinig, zie me met weinig. Ik ga solliciteren, je hebt capaciteiten. Zeg de mij, kan het u niet verwijten. Averechts, eigenwijs, doe mijn best maar heb weinig bewijs. Dus voel me schuldig elke keer als ik kijk wat jij maakt van hetgeen je krijgt. Maar ik vertrek na een uurtje of 2, auto van mijn zusje geleend. Ben weer druk in de weer. Zou beter gaan langs een opa, want ik zit zo alleen. Elk huis een kruiswoord raadsel. We kunnen het. Iedereen zijn plaats aan tafel. Maar ik kom wel later, ik kom wel later. Elk huis een kruiswoord raadsel. We kunnen het. Iedereen zijn plaats aan tafel. Maar ik kom wel later, ik kom wel later. Elk huis een kruiswoord raadsel. Iedereen zijn plaats aan tafel. Elk huis een kruiswoord raadsel. Iedereen zijn plaats aan tafel.